Dat ze niet aanstaan, dat klopt. De eerste 2 uur van de dag. En in deze periode kan dat ook makkelijk. Zoals iedereen weet zijn we getroffen door bezuinigingen van het ministerie. Dus we zullen ergens op moeten bezuinigen. En om zoveel mogelijk het primaire proces, dat wil zeggen het onderwijs, te ontzien, kijken we ook naar zaken in de materiële zin. Bijvoorbeeld, als je de eerste 2 uur van de dag de airco's uitlaat, dan bespaar je een kwart op je energierekening. En het gaat bij zo'n school toch om een flink aantal dollars wat je dan bespaart. Ik ben oneens omdat het warm is en ja, we kunnen niet goed concentreren. Nee. Sinds wanneer is het dan? Ik weet niet, een paar 2 weken geleden. Het is een proef. Het is ook niet voor het hele jaar. We kijken in deze periode hoe het gaat. We doen daar zelf ook aan mee. Bij ons zijn de airco's ook uit. En ik moet zeggen, om 9 uur is de temperatuur nog niet echt gestegen. Dus op zich valt het wel mee. Het zal ook een beetje het idee zijn. Ik ben het niet eens, omdat het is gewoon te warm in de lokalen. Bijna alle ramen kan ik niet open, omdat ze zijn kapot of zoiets. Ze zijn dicht voor problemen of zo. Het junior en het VMBO doen het nu. En morgen neemt het MT een besluit en gaat kijken hoe het ook op de HAVO-VWO kan. En bij het MBO, daar ligt het iets ingewikkelder bij het MBO, bij de HAVO-VWO, want die hebben een heel ander systeem van airco. Maar ook daar moet iets dergelijks mogelijk zijn. Eén ding, het is wel warm in de klas. Kijk, zo gauw het te warm wordt op het eiland. We hebben niet voor niks airco's aangebracht, want toen ik hier kwam was er nergens een airco. En ja, toen zat iedereen te zweten in de klas en dat komt de prestaties niet ten goede. Dus we gaan ook meten, dat is ook al gebeurd. Een docent die heeft een thermometer meegenomen in de klas. Toen bleek om 9 uur dat het eigenlijk nog geen stijging van temperatuur was. Als het wel het geval gaat zijn, dan gaan de airco's natuurlijk gewoon weer aan. Maar dan heb je in ieder geval een aantal maanden kunnen besparen. Denk je dat er een betere manier is voor de school om te bezuinigen en zo ja, welke? Bijvoorbeeld fannen in de hele lokaal zetten, dat is beter. En we kijken niet alleen naar airco bijvoorbeeld. Een andere maatregel is bijvoorbeeld dat we de werkboeken niet meer gaan inschrijven, maar dat we die meerjaren gaan gebruiken. Je moet toch kijken van waar kun je op bezuinigen zonder dat het al te veel zeer doet. En hebben jullie er al iets aan gedaan? Ben je gaan klagen bij de juffrouw of meester? Ja, we zeggen maar. Er zijn wel een paar docenten die het wel aandoen gewoon. Maar ja, ze kunnen er niks aan doen. Ze zijn ook eerst naar mij toegekomen. En toen heb ik ook verteld dat er toch als er bezuinigd moet worden, dat het soms eventjes een beetje zeer doet. Maar in dit geval valt het echt wel mee. En we doen allemaal mee. Ook de unitleiding. En zoveel mogelijk trekken we daar één lijn in.